Noorderwien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Jullie hebben mij een bijzondere gast onder de tafel hier vanuit het Omroep Friesland Café. Bijzonder, zeker ook voor mij, want het had iets te krijgen met mijn jeugd. Plak waar ik opgegroeid ben, Kattenbra. Jawel, gemeente Tietjeksterdeel. Dus die een kroeg, jeder in Herberg. Dat ging de fik in. Daarna kwam natuurlijk de bardance in Kattenbra. DJ, disjockey destijds, Auke Veenstra. Kattenbra internet meer is intussen gesloopt, maar er is nog wel een prachtig boek. Ik geerstalt en skreun, toch diezelfde Auke Veenstra in Filemon. Dat is de man die Joert bij mij aan tafel zit. Ja, de rol een beetje omdraait. Want ik stond vroeger van de DJ-boot te vregen om leuke plaatjes. En dan zit hij hier gewoon aan tafel. Auke, mooi dat je er best. Welkom. Mooi, dankjewel voor de uitnodiging. Ja, ik vreeg iedereen, hoe is het? Ja, heel goed, mag ik zeggen. Ja, ik ben een beetje verrast. Ik bedoel, hij heeft altijd een heel grote speciale gasten in het programma. En nou eens een keer de oor-DJ van Kattenbra. Eigenlijk het plak waar toe opgegroeid best. Dus ik vond het neer om hier te komen. Best nog DJ? Ja, nog steeds. Dat is een spultje dat kerst net litten. Ik mat zo nou dan even achter de DJ-boot en plaatjes draaien en een meisje van meidje. Eigenlijk had het alles te meidje maken met de plaat die we ze krijgen. Want Doe en ik hebben natuurlijk toch wel een speciale rol in ons leven. Want wie kennen, als een dokter kan geen muziek voorschrijven. Maar Doe en ik kennen dat wel. En wie kennen de meesten een heel leuke jongen Jan of een heel leuk moment Jan om alles even te vergeten. En die plaat die vertelt eigenlijk alles daarover. Hè? Muziek is natuurlijk een medicijn. Het beste medicijn soms op bepaalde momenten in je leven. Dus, en dat ken ik net letten. Ik moet zo nog even een feestje vieren. Ja. Wanneer kwam ze achter in je jeugd? We zien al even de radio in die tijd, wil ik wijzen. En dan is die eerste pick-up of cassettedek. Maar wanneer kwam ze erachter dat mij een plaat iets bij meesken veroorzaakje koer? Nou, ik zit als jonge knaap een protter op mijn slipkamer en dan ik de radio aan. En ik ben van de eerste die ik een mobiel radiootje hier. Dat heette toen nog net een soort portable radiootje, mijn koptelefoontje. Walkman, maar die naam hield nog net. En zo zit ik altijd te luisteren naar vooral de C-zenders. En dan hebben we door de eind jaren 60. Luxemburg, denk ik? Radio Luxemburg, Mi Amigo, Veronica toen al. Hè? Lex Harding, Bartje van Leeuwen. Dat waren toch wel mijn grote voorbeelden. Werd ik naar luisteren, dat vond ik mooi. Ik vond dat leuk. De plaatjesdraaier, Joost den Draaier, ik weet niet of die naam nog wel kerst. Maar dat is toch wel een van de grondleggers van de discjockeys, want zo nemen ze letter. Maar in het begin weer een plaatjesdraaier. En dat vond ik toch wel heel interessant. Dat aankondigen en dat praten, die plaatjes onder praten. Dus ik leid als jonkje al te luisteren naar die zenders. En ik heb van oren, ik heb er nog wel foto's van. Ik heb nog wel oren kratjes, oren riappelkratjes. Daar maak ik mijn eerste discotheek van in de slipkamer. Met 2 oren pick-upjes onder de koppelen en hier is toen nog een bladderkoest al hier apparatuur bestellen. De postkoets nemen we dat altijd. Maar daar heb ik een mengtafeltje besteld in die tijd. En zo ben ik als discjockey begon die discjockeys die ik luisterde op de radio begon ik naar te doen. Want hier is al een heel verhaal dus, of net? Nou, ik moest dat een beetje uitvinden, maar ik kwam erachter die singeltjes. Toen hing er nog in een platenzaak in Burgum. Daar kocht ik de singeltjes en dan stond het iertal op het midden en de namen van de producent. En, dus ik kon al een verhaaltje met van de volgende plaat is geproduceerd door. Nou, dus zo begon ik dat wat aan te praten. En ik nam dat zelf weg op en dan luisterde ik mezelf weer om en dan weet ik mijn eigen jury van ja, dit maakt wel beter. En, de echte techniek moest ik nog leren, maar in de eind jaren 60 is dat wel begonnen. Ja. Wat een verhaal. En dat weer een zolderkamer in Noordburgum? Dat weer al in Burgum. Dat weer al in Burgum. Ja. Noordburgum best ook. Ik ben op een Looksmawijk geboren. Vlak bij van Skarion, hè? Ik heb op bij Skarion, die heb me wel van het hemel sturen. De wind was bijna rond Boatje, dat werd gevaarlijk. Hè? Ja, maar dat weer inderdaad daar. Ja, bij die duplexwenningjes. Nou bent al hier enkele wenningen. En toen hier is nog mensen die boven wennen en onder wennen. Ik wen op Zo'n A, kan ik me nog herinneren. Dat weer bovenin. En heel iets hoeske. En daar ben ik geboren samen met mijn zus Anneke. Ja.
En is de klomp morgen of net? Altijd en Willem nog steeds. Ja, ik ga ze nog. Nee, scariontje om hoe zeggen, heb ik een scariontje zo. Nee, ik ga er op voetbal en alles. Dus, Alsjeblieft. ja, soundtrack van die jeugd. Hier een heitement de radio wel eens hoor of net? Nee, weinig. Stil in hoes? Nee, hij is misschien echt wel lezen, denk ik. Ik denk dat hij een beetje op doel. We hebben net zo'n echt een leuke jeugd gewoon. En dat weer dan ik weer iets. Ik zit een prot op mijn kamer en daar kwam ik er dus achter dat ik dat plaatje draaien mooi vond. En dat we op een gegeven moment voor mij echt een uitwij om op legaal steeds maar net tussen te wijzen, omdat het thuis net altijd even gezellig weer. En dat hier werd een meisje mij Heid die een drankprobleem hier en die denk de hand net thuis horen koer. Dus dat weer net zo'n leuke tijd. En het disjockey wijzen wie van mij wel een uitwij, een legale manier om weekends naar thuis te wijzen. Vooral weekends als mijn Heid vrij weer, ja dan worden er natuurlijk ook meer nuttige en dan weer direct meer problemen. Maar dan weer Auke weer voort, want Auke moest draaien, Auke moest daar draaien, Auke moest hier draaien en nou, dat mocht, want zou ik ook mijn eigen centjes verdienen. En dus ik vond een legale manier om eruit te rijden. Nou, en joh, die ik een product zelfvertrouwen. Echt dat, want het wordt goed oppakt. Ik wil wel een heel mooi verhaal. Bekend figuur in Friesland wie Riens Faber. Riens Faber die disjockeywedstrijden, noordelijke disjockeywedstrijden, die ontdekte mij steeds maar. Ik word nummer 2 in de beuk in Griep. Dat was toen het broeze middelpunt. Maar waar het eerste? Dat weet ik eigenlijk niet Is dat meer. niet meer? Dat weet ik eigenlijk niet meer. Ik kan nog wel krantenknipsels, maar dan maak ik het weer omleiden. Maar dat was wel voor mij de start. En Rien zei, jongen, doe ik eens wel voor mij draaien. Ik weet ook nog wel plekjes waar toe draaien kerst. Dus zo is het begonnen. Maar dat weer een beetje met de drive-in show dan, denk ik, of net? Nou, dat weer al zullen we je zelf voorstellen, in de jaren 70, eigenlijk door de film Saturday Night Fever van de Bee Gees, ontstier disco. Disco waaide de oer vanuit Amerika naar Nederland daar. Een hele grote caféhouders, die hier gewoon Peter Kempen en Klaas aan de bar zitten. Maar die... Net vol van disco. Nee, maar die vangen dat wel op. En die hangen een spiegelbaltje om het plafond en een paar spotjes erop. En, daar komt er, die nam een plaatjesdraaier in dienst. Iemand die muziek draaide. En wat gebeurde er? Net alleen nog Peter, Jan en Klaas zitten aan de bar, maar daar kwam ik jeugd op aan. En er weer een heel product kroegjes, die raken weekends hartstikke vol. Disco was geboren. En dat wie dus ik een beetje het tijdstip dat ik erin kwam. En ik ben zeg maar eind jaren 70 echt. Ja, al die op plakken kwam, werd dus kroeghouders een DJ-meubeltje in. En een spiegelbaltje op het plafond. En een hele luxe kroeghouder, die had direct nog een bellenblazer. En nog een paar effectjes. En doe koos disco draaien. En van die kwam het oren natuurlijk. En van die ene kwam het oren. En van die ene plak naar het oren plak. En op een gegeven moment heb ik een keer invallen van een zwaper op zijn einde midden. En dat weer voor mij het startschot dat ik in Kattenbrak kwam ben. Dan hebben we toen een jongetje 82. Jongetje 82. Ja, en toen zei de toenmalige eigenaar, Stelwagen, hier en meer, die zei ze me, wat moest u verdienen ook? Ik zei, dat moet je me maar vertellen. Wat dacht van 25 miljoen? Ik zei, het is hartstikke goed. En dat weer het startschot dat ik eigenlijk, dat ik tot rond 2015 betrokken was ben bij Kattenbrak. Dat op een gegeven moment gewoon mijn hoofdinkomen weer, mijn hoofdbaan. En dat ik daar net minder dan 60 uren in een week maken, want dat weer, maar uren was net tellen. Nee, dat kan ik me voorstellen. Daarom ben ik eigenaar worden, maar goed, dat is een heel verhaal. Ja. We beginnen aan, zeker, ik ben waarom in de titel. Een prachtig boek van mijn Noors met foto's. Daar zit weer een verhaal achter. En een originele kaart is mij nam. Dit weer die PR aanzicht kaart of net? Ja, en zelf maken. Het is een selfie. En een van de eerste selfies in de jaren 80. Maken op het podium van Kattenbrak. Maar een paar spots op het gezicht. En het fototoestel op de zelfontspanner. En er hut voorspringen. En zo ga ik die foto zelf maken. En toen hebben we daar fotokaarten van drukken laten met de naam Kattenbrak erop en mijn naam. En die heb ik jarenlang als artiestenkaart. Heb ik die uitgedaan met handtekeningen, met teksten erop. En ik vind ze nog wel eens hier en daar mijn meesten waarom. Dat vind ik altijd nog wel leuk. Ja. En grappig, want op de achterkant staat dan de drukkerij. En dat is nog een sieverig telefoonnummer. Alsjeblieft, ja, dat dus valt hier nog weer op. Ja, ik weet het toevallig, want ik had nog een oud poster van Waltrok. Ooit de pre-party. Is ik in Kattenbrak weg, dat vind ik helemaal. Ja. En op die poster stier ik nog een sieverig getal. Okay. En dat jouwt ballon dat het helemaal in is. We praten er straks verder over. We draaien Coldplay. Mooi nummer trouwens. Ja. Maar mij
Mijn lading. Mijn ja. lading dus. Ja. We gaan even naar een volgende taal. Pink Floyd. Ja, Wish You Were Een Here. discothekenplaat. Ik heb door Vredesmeer natuurlijk een onmogelijke taak. Heerlijk, hè? Worst toch even wat platen meenemen. Die verorie bij mij altijd. De top 100 bij mij is elk jaar ik weer oors. Ik heb gewoon een greep die in plaat en ik denk van ja, die toch een bepaalde betekenis. Hè. En Wish You Were Here is voor een protomeesken en ik van mij. Doe ik er ook om mij praten. Wie ben op mijn leeftijd of op een gegeven moment ja, ik meesken om je heen verliezen. En ik zou best nog wel eens praten willen met een paar van die meesken die we verlem binnen. En deze plaat is voor ik een hele protomeesken een plaat van die tijd is west. He of she is er net meer. Maar wat zo graag willen dat er nog eens even bij me zit. Wish You Were Here. So you think you can tell? Pink Floyd, prachtig. Monumentaal nummer, zo maak ik het zeker wel nemen. Wish You Were Here. Zit op het listje, het horrorlistje neem ik het maar even. Van Auke Veenstra. Ik ken hem als disjockey van Kattenbra. Zijn werk doet er al wat oors. Al komt zijn werk wel aardig in de buurt van, denk ik, was het Jeren Dienhast met jeugdwerkje en een feestgroep. Dat doet nou ook een beetje in. Ja, ik zit nu bij een fastfoodketen met de grote gele letter M. Ja. En ik zit in Goutum hoofdzakelijk. Ja. En daar maak ik de meesten altijd nog verblieden met mijn stem. En dan maak ik nog een beetje disjockeyboatje met de drijf. Hè. Ik bedoel, Soms dan was meest iets zien en zeggen, hey, verrek. ja, heel vaak de stem. Mensen die herkennen me heel vaak aan de stem. En dat vind ik toch wel weer heel mooi. Zo van, wat een bekende stem. Eigenlijk is dit boek, kijk, ontstien toch Klassine van der Werf. Is bekend van de West-Rijn, een krant. En die kwam door de drijf en die dacht ik, wat een bekende stem is dat. En die riet zo om het gebouw heen en die shot me. En die, ach, voort niet waarom denken aan het tijd van dat ze buurs op stap kwam. En toen was ze begin journalist. En toen vregen ze me van Auke, kerst toe ik zwaar dat ik bekende zangers en zangeressen, bekende Nederlanders interviewen ken. Want ik er in stage bij de Kolme Krant in die tijd. En ik wil graag items meidje met bekende Nederlanders. Nou, ik zei, dat kan ik proberen te regelen voor die. En dan nog daarvan had ze René Vroger, Treintje Oosterhuis, Marco Borsato, eigenlijk alle grote sterren van toen, hier in die hebben we het over, had ze interviewd. En dat wie voor haar het startschot van, ja, maar dit is wat ik wil. Ik wil journaliste worden. Nou, dat is ze dus inmiddels worden. En zo in die hoedanigheid riet ze ik bij u de drijf in Goutum. En herkent ze me weer. En kwam ze eigenlijk voort in mij. Ja, alle herinneringen van toen. De Backstreet Boys en alles wat gebeurd is in Kattenbra in haar stappen stiet. En toen dacht ze van, ja, maar hier wil ik wel met dwan. Dus ze bellen met de jongens op. Ze zei van, mag ik die nog een keer interviewen? Nou, toen kwamen alle verhalen wel los van toen. En liet ik haar een hele grote foto's zien. Ik heb natuurlijk, ja, trotte jaren duizenden en duizenden foto's maken. Elk weekend honderden. Ze zei, dit is schande ook. Je mag toen wat mee doen. En dat was uiteindelijk van mij het startschot dat ik dacht, ja, inderdaad, Assen is Kattenbra er net meer. Nou, inmiddels is het er net meer. En nu hebben we toch nog een tastbaar document die het eigenlijk alles vertelt hoe die duizenden en duizenden mensen die buurs hoe de vlieger is binnen. Ja, de foto's, nou ja, dat maakt het natuurlijk wel duidelijk. Prachtig. Bliede mensen. Ja. Natuurlijk stappen. Het mooie is, er binnen heid en mem die staan voorin. Als het voorin het boek zoals dan heeft echt de meesten met de grote bosken hier en de grote truien aan. En daar ben meesten die hen van de kennen leert in Kattenbra in die jaren 80, begin jaren 80. En hun eigen mensen die achter in het boek en die hen van de echt kennen leert in Kattenbra. 2 generaties. Ja. Dus het is ongelooflijk hoeveel stappers. Toen wist ik net weten wat ik de laatste weken na het in september is boek uitkwam. Hoeveel leuke gesprekken dat ik al gewoon heb op tekensessies. Want ik zie dan de hele maand november heb ik steeds een paar uren iedere week in de boekenwinkel zetten. De handtekening zetten en de verhaaltjes zetten. Je kunt nooit leren kennen dat ik dat ooit nog een keer was zo in mijn leven. Nou ja, maar dit is hoeveel verhaal. Ja, het is wel een product. Hoeveel verhaal. Iedereen heeft zijn eigen verhaal. Doe heeft ik weer die eigen verhaal over de cruising Kattenbra en over het oude hotel van vroeger en de discotheek. Ja. Maar iedereen heeft zijn eigen verhaal. Want er zijn een heleboel mensen die daar de start van hun relatie hebben. Dan ben ik gewoon die hele relatie daar verbrutsen. Doe ik het eraan bedenken. Er is een heel debat op dat kruispunt en in die discotheek. Nou, en dat vind je al je waarom in dit boek. De naam valt alleen, want je mag een hele grote dingen met live optreden. Ja. Wel in de tent, maar ook in de Kattenbra zelf. Nou ja, een van de grootste namen die daar ooit staan had, is natuurlijk de Backstreet Boys. En die hebben het leven.
Hoe kreeg je dat voor elkaar? Nou, dat wie in het tijd dat er nog net echt een vloeiend internet was. Internet wie in zijn opkomst. En ik wie als discjockey altijd al geïnteresseerd in internet. Toen hier toen een Frieske provider. Die besteed al lang dat meer. Dat wie fris.nl. Vier ik nooit weg. En dan hier ik zo'n bakje. Daar kon de telefoon horen in. En dan koos met pieptoontjes toch op internet komen. En zo kon ik wie alleen maar textueel. Plaatjes winnen nog net. En zo kon ik toch als discjockey de hitlijsten bijhoren in Boeteloon. En daar vond ik op een gegeven moment een noemer van de Backstreet Boys, waar ik nog nooit van jet hier. Koest er net beluisteren, dus we koest alleen maar die listjes bezien. Nummer 1, UK, Backstreet Boys, We Got It Going On. En in de top 10 in Amerika. Ik heb wekelijks contact met Peter Verbund, dat wie een drummer van een band. En die spelen regelmatig bij ons, maar wie door de week wie dat de man van het theaterbureau. En ik belde Peter, ik zei, Backstreet Boys, heb je er wel eens van gehoord? Hij zei, het zegt me helemaal niks. Nou, ik zei, moet toch eens even in de gaten houden, want het is nummer 1 in Engeland en in de top 10 in Amerika, dat moet toch wel heel groot zijn. Nou, ik zal het dus voor je in de gaten houden, zei hij. En een paar weken later belde hij me, hij zei, dat jongensgroepje waar jij door had, die komen naar de Benelux voor 3 optredens. België 1 optreden, Luxemburg 1 optreden en Nederland. Ik kan een optie zetten voor jou. Ik zei, wat kost dat? Dat kostte toen 8.000 goen. Nou, dat wie een bultje. Ja. Want als dan Lee Towers kostte nog geen 2.000. Wat verdikke. Nog zet maar een optie. Hè? Want dat moest grut werden. Het wie aan een krek in de tijd dat we Captain Jack hingen, Linda Rose en Jessica, al die klappers. We hingen smoor er ook in Kattenbra. Ja, we woonden toch een beetje die lijn vast horen. En dat wie is niet van de Saneem, dus het besteedt nog steeds trouwens de Jelloer optredentjes kan. Dat win echt Jelloer optredens. Handje draait 30 minuten. En, ja, dat is geen concert, Willem, weer maar een Jelloerke. Maar dat bij Backstreet Boys? Ja, precies. Het wie 3 keer optreden. Ja, maar dan komt er net in een koord. En wie in die optie staan. En op een gegeven moment kreeg ik een telefoontje. Je moet het nu wel definitief maken, de optie. Want Bob Saloon in Uitgeest, ik een heel grote discotheek in die tijd, die zei, wij willen dat ook wel even hebben. Nee, het staat alleen een optie bij Kattenbra. Dus we moesten een beslissing maken. Doen we dit of doen we dat net? En daar wie nog net een plaat uit. Hè? Kalets op de tafel weer door. En wat gebeurde er? De plaat kwam er net uit. 2 weken voor het optreden, echt 2 weken voor het optreden, kwam op nummer 1 binnen in de top 40. Via dat ik nooit weer. We Got It Going On. Alle hitbladen, alle kranten staan vol over de Backstreet Boys. En wij wie het eerste optreden, Willem. Kattenbra. Alsjeblieft. Ja, mooi, dus dat wie wel en loaded, hè. Het smoor er ook. Ze kwam zelfs uit Duitsland. Zaterdag middag weer het terrein al vol. Dus iets om nooit weer te vieren. Dat weer een geweldige klapper geweest. Voor hetzelfde had ze de plaat net uitgebracht. En hadden we een hele dure jongensband gewoon niet net in een koer. Je moet er nou horen. Dat is niet een mislukking. Ja. Maar nu werd het een groot succes. Hoe Backstreet Boys prutsen en het wereldje en discjockeyschap. Hast u ooit overwaagd om van de radio wat te doen? Ja, ik heb een skoft radio discjockey wist. Dat wie dan een illegale radio. Sjors van Amstel. Goedemiddag Friesland met Sjors van Amstel. Ja, een heel tijd in, dat we in de jaren 80. Van die titel een hele vooruitlopende illegale radiozender. We gingen al camerabewaking om een boerderij heen, weet ik nou wel. We gingen echte HTS'ers ontworpen die de techniek dienen. Dus dat weer al die goed zwarte en rode zender. Dat we in die titel een hele goede kristalzender. Echte hobbyisten, daar stutsen we een protte energie en tijd en geld in toen in die tijd. Wat voor discjockeys is er meer bij dan? Wim Brons, een van die collega's. Ja, hoe heet de station weer? Radio Energy. Ja, Radio Energy. Ja. Dat wie heel Energy FM. Ja. En, maar Wim Brons is op een gegeven moment in Hilversum te lonen komen, de Avro. Ja. Ik heb wel ooit proberen bij de Vara, ik bedoel bij de Avro. Ik heb een tijdje gewoon en dat we in die tijd, ook nou we hebben weer natuurlijk net de goede wij, maar we hier natuurlijk een heel grote bekende DJ's die draaiden dus die boekten we. Hè? Dus ik neem wat Shorts, Adam Curry, alle bekende DJ's van die tijd stien alsjeblieft stien al die buurs achter de draaitafel. En dan zijn we, mogen we eens een keer bij jullie in het programma. Hè? Probeer je een paardje te krijgen daar. Maar die mannen konden niks van die betekenen. Die hadden echt hun eigen kroden gewoon. En die kroden, daar koest toen net bij komen.
En wie wien Friesen, hè? Dat weet ik nog even een denkje, hè? Van, waar komen jullie vandaan? Uit Friesland. Helemaal uit Friesland. Helemaal uit Friesland. Nou, praat eens Fries, hè? Maar dat vonden ze nou moest wat zeggen in Fries bij de Nationale Radio. Ik ben iedere maandag tot en met zaterdag de avondspits, Frits Spits, heb ik wel wist. Nou, die vond het echt reuze interessant dat ik even wat in Fries zei. Maar dat wie het enige was berikken koerst als dus disjockey derde komt. Een plakje krijgen wie heel moeilijk. En dat heb ik wel een skofje proberen. Maar dan zet ik wel even Sasje in. Ik zie natuurlijk een wereldplak in Kattenbra. Ja, ik weer de plaatselijke artiest. En Ken ik van die alsjeblieft. Dus ik ben heel tevreden met wat ik hier. Ja. En daar heb ik wel eens een misstap mee maken. We gingen eens een keer een bandje. En die zei de drummer, die zei in de pauze, bij mij altijd een wedstrijdje. In de band, waar zet die zaal op de kop? Doe je hem dat of doe ik dat? Dus het was altijd een beetje een positieve wedstrijd om die zaal op de kop te krijgen. En dan waren wel eens mensen die zeiden, jongen, dat is ongelooflijk hoe vibe hier altijd hangt. En toen weer er eens een keer een drummer en die zei tegen me, zou jij niet eens wat anders willen? Nou, ik zei, kijk eens jongen, we hebben hier een feestje, dit is mijn ding. Hè? En dat bandje, dat Rijko uit Zichtwij, die kwam ik net weg. En toen weer er dus een keer eentje meer, wist wel wat die drummer weer van die band. Ik zei, nee, nou dat weer de producent van Nederland Muziekland, van Veronica. Ja, de boord mis eraan. Ja. Hè? Dus dat soort dingetjes ben wel eens gebeurd. En ik dacht van, ja, dat hier misschien dan Osman, want de ambities winnen er wel. Ik vond Radio Meidje heel mooi. Nou, het past ik wel, denk ik. Jawel. Alleen nog, het is wel toen het commercieel werd. Op een gegeven moment is Radio Energy FM moest commercieel worden. Dat werd een onderdeel van wat nou NTF RTV is. Hè? Een lokale, legale zender. Toen kwamen we verst in moest zoveel procent dit wijzen, zoveel procent dat wijzen. Het wurde eigenlijk al hier oplijn was toen draaien moest. Ja, en dat hele vrije gevoel. Wie voort. Ik wie weer even dat mandje wat vroeger altijd als jonkie luisteren naar die geheime zender op. Het zat Veronica begonnen. Alsjeblieft. Op het skip. Ja, dat voelt machtig. Ja. En dan hier ik een programma op Snijden met je Goedemiddag Friesland. En ik hier een programma op Toons Jonne werd bijna net een kop naar luisteren. Maar dat weer was zo mooi om te doen. Dat weer het leukste wat er is. Want dan koest alles draaien, was draaien woest. Koest een telefoontje plegen, koest een interviewtje doen. Het mocht al je, het koel al je. Ja, dat weer schitterend. En nog weer anoniem, hè? Sjors van Amstel. Hè? En weekend dan wij gewoon een DJ ook. Hè? Dus, ja. Oh, prachtig. We gaan met muziek draaien van in dit geval de Stones. You can't always get what you want. Straks de vraag om mijn gast Auke, waarom? I saw her today at the reception. A glass of wine. Ja, de Rolling Stones. En natuurlijk de grote hit You can't always get what you want. Stipt het listje van Auke Veenstra, de DJ. Zo neem ik hem altijd maar. Joert de gast in verband met het boek en ik de verhalen hoe Kattenbra. Dat is een plek waar ik letterlijk zelf opgegroeid ben. 18 jaar wennen en ik had nog meemaken dat de herberg, de kroeg, in de fik stier. Wennes toe al in Burgum rond die tijd? Ja. Het is al in die puberteit, denk ik. Ja, dat doe ik al disjockey. Ik ben in 1964 geboren. Dus ik wie, ik heb wel uitrekenen, zo'n 16 jaar in die tijd. En ik kan me nog heel goed herinneren dat het oorbrand in 1979. Komen we weer om die tijd, Rieke Stelwagen, hier een caféke in Huddegriep, Trojka. Ben ik nog wel mensen die dat nog wel kennen, Trojka. Het verhaal, hier nam een plaatjesdraaier, hier hang een spiegelbaltje op, Trojka werd het de lids en hier zocht een grotere locatie. En dat hotelrestaurant, want dat wie het, geen herberg, maar een hotelrestaurant. Ja, ik ben wat te romantisch wat dat betreft. Ja. Maar. Dat weer toen in bezit van een Van der Heijden uit Burgumwij, Eeuwen van der Heijden. En die rekken failliet. Die hier het honger van 20 tot 28 ta. En toen kwam het pand in handen van der Zweep. Dat was een man uit de verzekeringswereld. Die kreeg het hier op een of andere manier in handen. Die hier weer konden onstelwaren. En stelwaren we op zoek naar een grotere locatie voor zijn vervanging van Trojka in Huddegriep. En die zei, misschien is Kattenbra wel wat voor die. Nou, die had een man, die had het pensioen. En die zei, wie maakt je er een dansvlier in? Wie maakt je er barren in? Wie maakt je er een podium in? En we beginnen met een nieuw concept. Elk weekend, iepen, vreed, zaterdag, snijden met je snijdenjonnen. We doen er live muziek in. We halen je bands naar Kattenbra. En vanuit die wie dat een overweldigend succes. Maar wat gebeurde er? In datzelfde jaar dat ze het helemaal verbouwd hebben als discotheek, brandde het door. Nou, dat kerst u dus ik nog herinneren. Ja, alleen, wel heel grappig dat het erop begint.
Ja, ik heb bij die fik stien. Ja? En ik weet de geur nog. Van de frituur, vet, Ja. bier en brood. Ja. Wat ik net meer wist, maar dat leer ik dus, ik weet dankzij dit interview, dat het binnen een jaar al bad is dus. Ja. Want van mijn gevoel wie die discotheekperiode volle langer, maar dat Nee, is dus nee, in hetzelfde jaar, in 1979, is het verbouwd, maar is het ook oorbrand. Ik nog wel weer een leuk verhaal, een van de anekdotes in het boek. De dag na de bron is de brandweer van Tiet Sjerkste deel is aan het nijblussen. Zit ik een foto nog van in. En komt Jan Portier, Jan Laurens weer de portier. Dat wie ik de man die twee rechterhandjes zien, wie een bouwvakker. Die hier het spul helemaal verbouwd. En die komt daar de dag na de bron, toen de brandweer aan het nijblussen is, komt hij onreden met zijn auto. Git op de ventwij staan, door de kofferbak hiepen. Haalt er twee amers uit en een scheppen. Doet zien stappen naar voren, twee stappen naar rechts, fjouwen naar links en begint te graven. Waarop die brandweerman zei, maar wat zal dit hier? Laat toen maar eens op, zei Jan. De Jan begint te graven en die hier eigenlijk binnen een paar minuten hier er al je goen naar riksdaalers op een scheppen. Maar er hingen 3 of 4 gokkassen staan. Nou, die kwam al hier in die amers. Dat werd gebracht naar de vrouw van Stelwagen. En die had nog maandenlang de SRV-man betalen met dat geld. zwart geblaakt. En toen kwam de SRV-man. God, daar komt ze weer om haar zwarte geld. Wat sowieso mooi is, en dat blikt ik uit dit boek, is überhaupt het besteed van Kattenbram. Du hast echt een heel vol slijm boekskreun. Ik mij eigenlijk hoe Kattenbram ontstien is. Ja, ik ben heel benieuwd, want dat heb ik natuurlijk zelf ook, dat ik al volle jaar zo van, waar komt nou die naam Kattenbram bij? Ja. Het wie, voor 1830 moest je voorstellen, wie er alleen nog maar een zoonpaard van Burgum van worden. Oldschool. En in 1830 kwam er een rietstridwij van Ljouwert naar Grens. Die werden online door Belgische stratenmakers. Die een heleboel mensen uit de regio het vaak leert. Daarom hebben we nog een heleboel stratenmakers in Noord-Burgum. En kwam er dus een kruising tussen de rietstridwij en het Zoonpaard. En toen weer een handelsman uit Griep. Die hier al een logement in Eerste Mar. En die zette daar een logement al. Een hotel, restaurant, was in die tijd de hinderstallenkoest, was etenkoest en was toen nachtjekoest. Die man die hier een affiniteit met de slag bij Waterloo. De slag bij Waterloo wie in België plakvoen. En 2 dagen voor de slag bij Waterloo wie de slag bij Kattenbram. Ook in België. En die man dacht, hey, ik zet hier een hotel op een kruisingdel. Katre is 4, Bra is armen, 4 armen. Ik neem dat Kattenbram. Dus het wordt Kattenbram. Midden in Friesland. Mag ik wel vertellen dat er na de slag bij Kattenbram, ik geloof wel zo'n 20 kruisingen in Nederland de naam Kattenbram. Ik was met het boeken van artiesten, dan staan ze helemaal bijvoorbeeld in Best bij Eindhoven bij restaurant Kattenbram om in dat ze daar optreden moesten. Dus daar worden ik wel eens fouten maken. Maar had die direct bij betocht dat Napoleon daar was weer, maar dat is natuurlijk net zo west. Nee, die had als onderstieping van de slag bij Kattenbram hier zo'n Napoleon-soldaatje die letterlijk op het pand kwam. Links en rechts Ja, dat weet ik nog uit mijn herinnering. En dat Napoleon-soldaatje, dat had natuurlijk een heleboel de meesten van, ja, Napoleon is hier west vroeger. Dus dat verhaal is zo ontstaan. Er waren een heleboel de meesten die menen dat Napoleon daar vroeger west weer en dat daarom die kruising Kattenbram heette. Maar dat is dus een uit de lucht gegrepen verhaal. Ja, heerlijk. Maar dat noem je marketing. Zo verkoop je iets. Maar hast u... Bist u direct bij Belutswest, maar kist u nog herinneren dat alles weer opbouwd was, maar dan in de nieuwe vorm, die intussen dan ook al weer sloopt. Nou zo, ik ben er in 1982 gekomen. In 1980 Stelwagen die kwam, die hierde het hotelrestaurant. En toen het oorbrand is, toen kregen we de mogelijkheid om de groen te kopen. En een nieuwe bouwvergunning worden vregen voor een nieuwe discotheek. Dus die is in 1980 gebouwd. Dat wie in de tijd dat uitgingen nog op een hele andere manier weer dan nou. Mensen gingen eerst vaak te bowlen, moest je het net voorstellen, maar en daarna gaan ze op stap. Een groot voorbeeld in die tijd wie toen al de Kruiswij in Marem. Daar hingen ze een bowlingbaan. Roemt de beruchte alsjeblieft, ja. En het plan weer om een pand te maken waar bowlingbanen in kwam, waar een eatcounter in kwam en waar het uitgangkoerst. Het weer voortdurend een 12 verdiepingen gebouw. Ja, want dat is altijd wel opmerkelijk was toen Kattenbram, dus ze gingen de diepte in. Ja, maar toen bij de verdieping in 1980 werd maar 1 verdieping en dat weer gelijk vloers. Dus die hele tweede verdieping die het in de kelder zit, die wie wel realiseert, die roemte weer, maar die weer nog net aanmaken.
de discotheek werd de eerste hier in 1980 en de bedoeling was dat die bowlingbaan op de benedenverdieping kwam. De kelder wie al bouwd. Maar het succes van Kattenbra was zo verschrikkelijk enorm. Heb je altijd druk. Altijd druk. Om maar aan te gaan hoe druk het weer, er was nog geen parkeerterrein achter. Stelwagen het letter al die groen kocht en daar parkeerterrein van maken. Maar de meesten kwamen met hun eigen auto. Die zetten die op de Ventweidel, op de parallelwegen. De autostien van Kattenbra tot onhudde griep daar. Zo'n succes weer dat. Ze kwamen met de taxi van hun eigen auto naar Kattenbra. Want zo sturen hun auto voort. Ongelooflijk. Dus dat succes, dat weer zo groot. Dus toen zei je, maar ja, die bowlingbaan, dat doen we net, jong. Wie maakt je er gewoon nog een discotheek bij? Want we kennen meestal net iets barrière. Het weer één eruit, één erin. Zo er ook weer altijd. Elk weekend. Dat weer in 1980. Dus toen ben ze mij de verbouwing begonnen mij eigenlijk een kopie van de bovenverdieping beneden maken. Mij als toetje nog een echte Engelse pub erbij. Die het nou trouwens werd te vinden is bij Van der Walhout. Dus ik was iets moois. Een stuk inventaris is weer om te vinden in een bedrijf op Kattenbra zelf. En dat is een bedrijf wat toen helemaal oorbrand is. Die meesten hier niks meer. Die enige wat ze nog in, dat weer in de klein die zit zo'n leven in. Nou, die hebben een heel stuk van het interieur nog gekregen van het oude Kattenbra. Dat zit daar weer in. En ook die Engelse pub. En toen werden het dus 12 verdiepingen. Toen werd de vraag in 1983, toen ik er dus inmiddels bij, van ja, wordt het echt keer zo druk? Nou, dat weer van die tijd booming. Het weer loaded op vredejonnen, zaterjonnen, snijden met die snijdenjonnen. Dat weer, ja, succes. Discotheken in de hoogtijdagen. Ja. Wanneer is dat een beetje, wanneer merkst de eerste, als de achterneisje hoor, Ja. de eerste signaal dat uitgangsgedrag, Die jaren 90. toen begon het al wat minder. Begon al wat minder te worden. Ja, weer een langzaam dalende lijn. En toen, het begon met snijdenmedjes, het begon met vredejonnen. Dat werden de zaterjonnen is eigenlijk altijd succesvol geweest. Ja. Tot zelfs aan het einde nog wel daar. Want dat herinner ik me. Ja. Dat Satrione Gebeurde maar. Vredejonnen weer een beetje de indeling van het weekend wie ik een beetje in verschillende muzieksoorten. Vredejonnen weer een beetje we nemen dat dan de tegelpoetsers. Dat weer de meesten in de zwarte kleren met de punch gewoon en dan weer U2, Simple Minds, een beetje het beetje progressievere werk. Dat draaien we op Vredejonnen. Dat volk dat worden op een gamer als eerste wat minder. Die gaan wat minder op stap. Voordeel we hier altijd de verpleegstukkers uit Tautenburg van Noordburg heen altijd. En die lutsen natuurlijk wel een hele grote kerels. Dus dat had ik nog jarenlang heel goed wist. Maar alsjeblieft. Ja. Nou, zaterjonnen, dat weer natuurlijk sneudejonnen wie altijd de top 40 jonnen. De hits worden dan draait. Snijdt de midje weer de midje van de jongeren. Dan is het echt van Ben van Tolwe tot 16 hier. Dat weet ik de fris generatie. Ja, maar dat had ik het tijdje wist, dan mocht er geen bier en niks. Ja, heb ik gewoon, ja. We hebben een periode gewoon dat we in samenwerking met de gemeente T6 die ook nog echt alcoholvrije schoolparties gewoon hebben. Maar dat weer letter op Vredejonnen. De Snijdenmidje wie eigenlijk een voorhinder van de mega schoolparty. Het jongere publiek. En Snijdenjonnen wie echt het oudere publiek. En altijd met live muziek. Dus het weer een concept op zich altijd. Ja. En al die tijd best u daar de reden lijn geweest. Qua gezicht, de muziek, de oorklaring. Ja, ik ben altijd, en dat is toch zo is het erom. Ik ga onder de vlaggen van 5 eigenaren te zitten. Ja. Mist het wel eens? Het weer een onderdeel van mijn leven, natuurlijk mist dat wel. Het weer iets waar ik van leefde. Hè. Elke Kattenbra wie ik... Ik weet het hoe het thuis uiterste, maar de wist naar de boetewereld. Wie is de star van Kattenbra? Nou ja, zo ga ik het net altijd jongen. Dat is werken weer wel. Dat is Auken. Ja, het weer Auken Kattenbra. Ja. Dan win ik gewoon net naar Kattenbra. Die gewoon naar Auken. Ja. Nou ja, dat weer natuurlijk wel... Nee, maar dat is fantastisch, liep het mij. Dat is nou bij de drijfweg zo, hè. Zie je net naar de grote letter M, maar zie je net weer naar Auken, hè. Auken is patat. Ja, Auken is patat. De zaak is ook nog van mij. Ja. Nee, maar ik snap die nuchtere houding daarin. Maar dan hoor ik het echt geweldig, liep het mij, om daar lang zo'n rol te spelen, toch? Ik stier versteld mij met de boekpresentatie en nog steeds de oren weekend dat ik die oeren in die boekenzaak zit, dat er meesten komen die dan speciaal voor die komen. Heel mooi verhaal. Verleden week vreed weer een man die hier aan het pikken weer bij Middelron. Ik zit daar aan een koffietafel boeken te tekenen en ik hier drok me warm meesken en hier aan een pikken voorbij. Ik denk, ik ken dat gezegd, maar ik kom hem net thuis brengen. En dat weer al een man in de zondag. En op een gegeven moment wie ik even vrij en hij komt bij mij thuis. Auke, kerstmino wel. Ik kom je speciaal voor die. Ik zei, wat dan? Ik zei, joh, kom je me bekend voor, maar ik kan je net uitbrengen. Dat wie de man die alle krukken en alle zittingen stoffeert hier in de jaren 80.
Hij zei 541 zittingjes ook. En die man die hier een hersenbloeding gewoon, die weer heel verlammen aan de kant, aan de bovenkant. Die kon wel rennen en hier sinds zijn vrouw zijn. Doe Masmijoer even naar Auken te brengen. Die zit te signeren in de boekenzaak. En ik wil even met Auken praten. Nou, dat soort dingen gebeuren er nou. Dus daar binnen hele warme verhalen. Wat ik zelf geen weet van hier. Wat van herinneringen dat mensen hebben aan die en aan die tijd van Kattenbra. Simple Man, Leonard Skinner. We draaien het nogmaals. Ik krijg 10 skekelen haast omdat Auke Veenstra, de DJ van Kattenbreid, bij mij hier aan de tafel zit. Dat levert een heel soort verhaal op. Ik denk dat we wel 4 afleveringen vullen kunnen, Auke, met al hier muziek en natuurlijk de anekdotes rondom deze roemruchte discotheek. Een bijzondere plaat voor die. Want hier is het alleen nog in heid, maar dit is eigenlijk een plaat die alles met die mem te krijgen had. Is daar een orenboom mee? Ja, dus mem weer. Ik zeg wel eens, de vrouw waar ik het meeste mee beleefd heb in mijn hele leven, dat is mijn eigen mem. Ze is 83 nou. Ik ben 58, maar ik ben nog steeds memisch jonkje. Dat zal bij die net oorzaken. En ze had altijd zijn Auke blow gewoon, blow met beide voetjes op een groen. Is ze wel eens bij een Janne West, dat is te draaien? Nou, dat is wel mooi. Ik wie vregen dit jaar hij draait op het Dodo Festival in Bakkerveen. Dus het is echt voor duizenden mensen te draaien. Ja, dat is een groot feestje. En op een gegeven moment zag ik mijn mem weer direct, meidendochters van mij. En dan zocht daar een vrouw van 83 mij een wit windje dansen op de muziek die ik draai. Maar ze hadden een mooie cadeautjes net krijgen. En in de hoogtijdagen van Kattenbra, doet de man wie. Ze had jarenlang in de eatcounter, wie ze beppen van de eatcounter. Dus ze had jarenlang werkt en mijn stiefheid helaas overleden. Die had jarenlang in de fietsenstalling zitten. Ik heb nog een heel paar mensen die zullen hem nog kennen als broerstier in de fietsenstalling. De eerste ontmoeting met Kattenbra, weer met fietsen naar Kattenbra, even met broer praten, even in een roken in te praten en dan gaan ze naar binnen Kattenbra heen. En beppen, mijn mem, die stier altijd in de keuken. Ja. Hebben we toen de jaren, even zien, de eind jaren 90. Ja. Ik wil er nou even een vreemd, want het gaat vaak om muziek op dit soort tafels. En dan deed ik een sfeer komt in van de Backstreet Boys tot grote namen. Er was een populaire DJ. Wie is wat van de seks, drugs en rock'n'roll of juist net? Want wat mij opvalt uit wat ik er lezen had vandaag. Ja. Dat is eigenlijk een hele keurige jongen altijd bleu best. Ja, oeriselijk. Ik heb me altijd verantwoordelijk gevoeld. Ik denk dat wel een heel belangrijke norm. Glamour en glitter. Glamour en glitter. Naar de boetewereld, hè? Ja, ik kreeg wel een sleutels in de hand gedrukt en denk van ja, wat maak je mij? Hè? Dat is een fatsoenlijke jongen bleu. Eigenlijk wel. Ja, en dat had eigenlijk te maken mij een stukje verantwoordelijkheidsgevoel. Want ik kreeg op een gegeven moment een rol dat als er wat gebeurd is, dan wie stond het aanspreekpunt. Ik wil beslist net dat ze me ontroffen mij een stuk in de kraag. Dus daar komt nog een keer bij dat ik natuurlijk net zulke leuke herinneringen hier aan alcohol. Het verhaal van mijn heid. Ik bedoel, makkelijk zat het weer in een bak ellende tussen. En dat wil ik beslist zelf net. Dat wil net zeggen dat ik het net altijd precies rug erom heb. Maar het is Du bent er net in versopen. Nee, beslist net. Ik weet al gauw de persoon die nog de meesten niet wel een borreltje gewoon in Hoesta brachten, want ook heen en dronken. Hè? Dus ik dronk wel, maar net tijdens het werk. Nee, en net een protte. Ik heb inderdaad altijd wel van eigen hoorn. Ik wil net dezelfde ellende krijgen dan wat ik zelf vroeger hoorde. Nee. Ja. Maar goed, wie is de man? Ik kon verdrinken in mijn discjockeywijzen. Dat weer mijn ding. Dat weer mijn ding. Skitteren, feestje aan. Meestal een plezier. Dat vond ik machtig. Ja, en wat ik opbouwd heb met artiesten en mijn bands, geweldig. Nog steeds contact met top 40 bands van toen. Ik bedoel, die weer net kind aan huis. Dan kom ik weer te vaak voor dan weer een band die weer aan het oorbrekken. Maar je voorstellen, een hele zaterdag op buurt spelen, 5 sets van een jaar uren oorbrekken. En dan zijn er van na de tijd nog even in drinken bij Auke thuis. Dat gebeurt echt. Dan stond er ineens een hele grote trailerbus in de straten. En dan kwam de man nog even in drinken. Ja, gouden herinneringen aan die tijd. Het is weer een machtige periode. Welke artiest had nog een goede herinnering? Nou, toch wel meerdere, maar heel dicht bij Hoes uiteindelijk. Hè? Nou, ik weer. Meest streamde Friese artiesten van dit moment. Hebben misschien van een week wel in de krant lezen.
Ronald Wilstra, Sip Skaarsma en AP Gold de doorlezen. Ja, miljoen. Als 4,4 miljoen streams. Nou, Ronald en Sip ben een buurs altijd discjockey geweest. Binnen als win eigenlijk nog maar jonkjes toen ze beurs begonnen. En Sip of Ronald had een keer een hoesenstuur. Die lust altijd de klein van de konto. Als er wat weer plaatje van in de blote kont van mooi werk draaide. Ik zei, jongen, dat kennen. Daar moesten ze een keer me ophoren. Dat wonen we net. Je skijt on alles. nou was Ronald die het meeste laken. Ik bedoel, ze ben toch een lokaal bij zijn wereld beroemd. Laten we eerlijk zijn. Een geweldige act. Alsjeblieft, een geweldige feestact. Waar ze komen. En bedoel, ze staan in alle feesten. Nou, dat binnen. Ja, artiesten werd eigenlijk vanaf het begin belutsen geweest. De kast is uiteindelijk precies zo'n verhaal. Ik bedoel, na het Abelense stadion groeide dat zo bord uit zijn Joskewij. Toen kon het net meer in Kattenbra. Toen ben ze nog wel een paar keer buurs wist, maar daar stier je meer podium dan de Oonsvlier op een gegeven moment. Dus dat kon net meer. Maar dat moment dat ze van gewoon de kast naar de kast Nederland, ja, dat vind ik natuurlijk machtig om mij te meiden. Ja. Een absolute zwarte bladzijde. En ik vind het wel heel mooi dat het ek in die boek ons kreun had. Is het verhaal van Redmar Smedema. Is er eigenlijk plots zijn om het leven kwam. 10 of 9 jaar van een stapjonne bij Kattenbra. Ik vergelijk je die jongen nog wel eens mee wat meesters en juffen op legere squallen en op middelbare squallen. Ik dat wel eens in verhaal van de rest van die donkere dagen van kerst dat ben heel drok binnen. Dit wie zijn jongen. Dit wie zijn jongen dat er in elke zaal wil wat wie. We gaan in mijn eigen alles wel goed van, want er wat beveiliging aangaat. We gaan beveiligers in elke zaal, dus in elke zaal staat een beveiliger. Er is weer videotoezicht, we hebben metaaldetectors, we hebben EHBO'ers, we hebben BHV'ers, we hebben van alles om de veiligheid maar zo heeg mogelijk te horen. Maar toch gebeuren er die jongen in elke zaal wordt. En de portiers die worden van roemte naar roemte roepen. En zo kreeg Redmar, sectionierige jongen toen, een goede voetballer bij BCV in die tijd. De nummer 10, hij kon verdedigen, hij kon aanvallen. Die komt op een moment, komt er op een doornsteen te staan tussen jongens van oren voetbalploegen, rivaliserende ploegen steeds, maar die herkennen hem als dat. Ja, dat jonkje wordt goed voetballen bij BCV van Burgum. En sectionier, al je wat alcohol gewoon. Wie is een aparte jongen dat iedereen drok en onsturig wie. Opvakte jongen. En hier komt op het verkeerde moment tussen zij zongen van die jongens te staan. En hier krijgt klappen. Hier rent eerst naar een barkeeper, zei ik klap hem gewoon. Hij woont net mij naar de EHBO. Lang verhaal kort. Vrienden van hem die hebben op een gegeven moment een ambulance bellen. Toen weer er al boeten. En hij weer oors en oors. Dat zeggen die jongens, zijn eigen maat. En die kwam erachter dat er oors en oors weer. En daar komt een ambulance. En die meesten die kon hem eerst net mij krijgen in de ambulance, want hij woont net. En laat me maar. Hè. Maar op een gegeven moment toch mij. En die checken hem op alle vitale delen. Werd ze op checken kennen. En die zei: jongen, wist je stoer warm uit. Doe maar zin als thuiskomt op bed. Hier ik heb een bier gewoon. En, maar wat gebeurt er? Wordt net hier in de gaten hier. Dat er al inwendige bloedingen hier. Van die klappen die er gewoon hier. En hier komt te overlijden. En op diezelfde jongen weer er nog wat. Er is ik nog in je boeten door. Die ben net iets binnenwest in Kattenbra. Maar die kwam te vallen. Die is echt ophellen. Notabene door diezelfde ambulance. Dus die mensen hek toch. Daar ben we weer beton kan. Ja. En ik wilde bellen op het moment dat we jongens naar het keermeisje in de hoest gaan. Had ik wel even terugrijden naar het politiebureau in Burgum. Nou, ik zei met alle respect, ik ben gistermiddag om 5 uur begonnen. Het is nu 6 uur 's morgens. Ik wil eigenlijk eerst even een paar uurtjes slapen. Kom in je visie wel even. Ja, nou nee, ik moest eigenlijk zo snel mogelijk komen. Dus ik weer daar om 9 uur morgen snijden wie ik op het politiebureau. En dan kreeg hij en hij is overleden. Toen dacht ik eerst om die jongen die het vallen weer nijden. Maar toen bleek het dus Redmar te werden. Ja, de groen valt onder die wei. Ja, absoluut een nachtmerrie. Een nachtmerrie, een horrorfilm. Net te beschouwen voor iedereen. De grootste verliezers zijn natuurlijk de meesten om Redmar heen. En toen ik met het boek bezig ging, toen dacht ik van ja, ook doe ik wel al je hele mooie verhalen schrijven en ook wel hele mooie foto's erin zetten, maar letterlijk en figuurlijk de zwarte bladzijde maar er ook in.
Maar dat ook natuurlijk net waan zonder net oerlees te plegen met de ouders van Redmar en zijn broer. En daar heb ik contact mee zocht. En onderhoorn van dat contact hebben ze zijn van, oh ja, wat zegt er dan in? En komt dus wel een beetje rauw op het dak. Maar we vinden het toch ook wel heel mooi. Dus dus vregens daarvoor, voordat ze erin zegt. En nou, zo heb ik mij eigenlijk hun het voorbeeld doen hoe ik het erin heb in het boek. En daar hebben we nog wat wijzigingen in gebracht. In oerspraak en oerlees. En zo is het in het boek kwam. Maar dankzij zijn ouders en zijn broer zit er nog wel letterlijk en figuurlijk een zwarte bladzijde in het boek. Die er volgens mij ook in thuis zit. Want dat jet echt bij de geschiedenis van Catebra. Ja, ongelooflijk. Ja. Wat er dan in één keer gebeurt. Ja. En ja, ik kan me voorstellen, dus na alle prachtige verhalen. Ik zou dan nog deze show. Ja, het nog steeds een hele belangrijke betekenis voor mij. En het is eigenlijk nog maar tol wie je verliezen. 2010, ja. Ja, ongelooflijk. Het je hebt bij een lange, een boeiende geschiedenis van een plak waar meestal kon treffen. Want dat is het natuurlijk. Hè? Meestal Catebra als gebouw, dat is het hier, hè? Duizenden en duizenden mensen hebben dat kennen leert. Net om dit meesken. Ja. En hun emoties. Ja. Nou, en dat is nou het raakwoord. 42 jaar stappers in beeld. Het is een document, net alleen nog hoe Catebra, het is een document hoe uitgaan in het algemeen. Dit is een stukje, dat is er al net meer. De manier van uitgaan, zoals het toen weer, dat is er al lang net meer. Dat dacht ik in de oren van dit peteer, want dan denk je dus even hoe nee. En wij hebben ook het maar ook al gaan. Dat dacht ik, die had dus de opkomst van dat hele discotheek, bar dancing, mooi noemen. Had hij mij maken, dat was mij warm jong. Ik bedoel, Catebra weer een vooruitstrevende tent, zeker in Nederland. Een voorbeeld van velen. Ja. We willen altijd weer toch gemeenten en instellingen. Dan willen we zijn van, kijk maar even naar Catebra, hoe die dat doen. De beveiliging, de techniek, de manier van programmeren. Ja, maar ik ontwikkel van de discjockey, praatje, dat hele verhaal. Maar doe haast het jacht ik weer in bewijzen van spreken. Ja. Want het uitgaanspubliek, het uitgaansgedrag van de jongeren van Sint-Burgers, ik werd totaal inmiddels verloren. Ja. Het is wat meer festivalachtig. Er binnen wel discotheken, maar dan in volle Lietsere opzet. Lietsere schaal, hè? Ja, iets meer nachtclub. Danscafé-achtig. En dat is er nog wel op Lietsere schaal, maar de plakken. En dat zullen heel grote harkers die zullen dat zich herinneren. Don Pedro, Hof van Holland, Belsum, en Don Pedro Friendship. De Cruiseway Marem, Proem, Zoonhuizen, Ringo Vinkleerster. Beroemde naam. Duizenden bezoekers op 1 jonne. Dat is er net meer. En dat is het frappante. Dat merk ik om mijn eigen dochters. Die zijn dan 18 en 22. Die missen dat net. Die hebben dat net kent. En dat ik dan dit al je zin leed en een verhaal door. En dan zei van elk weekend naar dezelfde discotheek. Vreed, zaterdag en snijn. Dezelfde. Die kennen hun daar geen voorstelling mee meidje. Want die gaan uit op een hele andere manier. En dat hebben we natuurlijk zelf ook een beetje gecreëerd. Het rookbeleid, het alcoholbeleid, het gebruik van de mobiele telefoon, onderschot alles net. Wie in onze tijd weet zagen, kwam dus menjes, kwam dus op squallen. En dan wist weekend net op stap best. En zeiden we, wist toe ziek of zo. En nou weten ze gewoon op de telefoon te zien. En weten ze precies van ja, maar Henkie doet dit en Pietje zit daar. En ze heeft 24 zo'n contact mee, man. Dat is natuurlijk een hele andere manier. En het uitjouwerspatroon van hoe ze een hobby hebben en geld verdienen, hoe ze dat geld uitjouwen, is natuurlijk heel anders dan in de 80 jaren. Ik bedoel, er is een baantje en weekends gaan het op. Zeg het. Alsjeblieft. Hij is toch nog 5 goeden van mij, want ik wil een glasje bier hebben snijden. En dan op vind ik dus het is een hele oren 10 had 10. Ja. Is die dorp maar goed dat op een gegeven moment dat een boek schreeuwen kist. Dit ben de herinnerings te clears. Had het afsluiten van in gevoel? Nou nog een mooi verhaal. Nog een mooi verhaal. Ja, ik heb wel los. Ik ben wel heel eerlijk. Het boek Meidje en het steeds weer praten. Toch wel best heftig geweest haar. Nou, wist je het is? Er zijn een hele grote mensen die een nauwe betrekking hebben bij Catebra, die er eigenlijk al net meer binnen. En du wist nou wel, door het meidje van het boek en door het verhaal te vertellen, kom ik iedere keer weer die mensen even zien. En dat vind ik toch wel heel, heel warm. Ja.
Juster had er een jongen bij me wist die had stiekem een boek kocht voor zijn vrouw. En haar mem, wie is keermaakster buis, leeft ook niet meer. Nou, zo komt er in één keer weer die verhalen al iets in. Het brengt wel een hele protte herinneringen en verhalen. Ik denk van, oh ja, dit heb ik nooit kregen te jaren nog het boek net maken hier. Nee? Memory Lane. Memory Lane, ja. Maar toch even weten, want het draait nog snel anders, disjockey. Ja. Doe je dat nog steeds op dezelfde manier? Even een praatje, goedenavond dames en heren? Of nee. Dat wordt verloren? Ja, dat is wel wat verloren. Ja, dat wordt wat verloren. Je stikt wat met de team mee. Hè? Ik bedoel, ik mix ook wel eens 3 of jouw plaatjes uit. Het is net alleen met de Kolen Berenburg die ik mix. En welke plaat doet het nog steeds goed? Welke plaat doet het nog steeds goed? Wat ik heel bijzonder vind, is dat de jongeren van nou, en dan heb ik het echt over 16, 17, 18 jongetje hier, dat die werkelijk de oude muziek van u de jaren 80 meisjes jongen. En dan, ik hier laatst mijn dochter bij mij in de auto en die zegt, hij maakt wel even de muziek streamen van mijn telefoon op de autoradio. Dat kent ze in het al. Ja. Ik zei natuurlijk, en die zong noemens mij van de Eagles en die zong noemens mij van noemens die ik alleen maar ken uit de jaren 80. Word voor word. En net alleen nog de commerciële ABBA-plaatjes, maar echt de wat diepere platen. En ek Pink Floyd. Ik zeg, hoe komst u onder deze muziek? En dan komt dat of uit games, uit computergames, of het komt van Netflix, uit TikTok, alsjeblieft. Maar ongelooflijk dat de jeugd van Sint-Wurg, nu kan je echt een plaat, een dikke hit uit de jaren 80, kan je op de Doornse draaien van oh. Ja, ik ken nog steeds, ik ken nog steeds geen Meatloaf meer. Nee, daar ben een bepaalde plaatsen. Ik denk van, nou ja, dat wie na toen ik rookte, wie dat nog wel eens de rokersplaat. Ja, die vind het lekker. Ja, even maar niet een foie draaien en dan even een Meatloaf horen en dan vlug even de boeten even niet roken. De meeste ik aardig verneren, maar te vaak in te volle discotheken heb ik de Meatloaf gehad. Ja, toch mijn respect, dat onbelangrijk. Ik zou die straal, ik zou die glimpje, gewoon mooi tijdhoorn, prachtig. Ja. Niet, en heel willen missen dus. Heel trots dat ik dit toch dien heb. Ja. Ik bedoel, ik het eerst van ik dat nog wel doen. Maar ik vind, ik ben heel lang bezig van hoe wil ik dat in want zetten. Elke dag wil ik het goed doen. Dat ik nog wel een stukje risico. Ik ga alles zelf financieren. En ik denk van ja, ik doe dit, want dit doet nooit weg. Dit is een stukje, dit is mijn leven geweest. Dit is er haast niet meer. Nou, zoals ik het zei, inmiddels is er niks meer. Als er het kruispunt er is, mijn maag draait nog iedere keer om. Het enige tastbare wat er nou nog is, dat is dit boek. En ik heb Pestien nu de voordoorwij, hij bij de morgen bij de voordoorwij. Ik heb een PMS-economie heen, hij ik zo'n 10 jaar op een sokkeltje. En hij kijk best van dat deze 10 jaar praat ik over. Maar ja, dan is dan dit boek net genoeg, want daar heeft zich heel wat oorbaard. Ja. Het bloedmeeskewerk. Ja. En dat is nog steeds iemand, daar ben je nog steeds mee meesken bezig, met klanten, met jeugd. Ho, gasten, hè? Ja. Tuurlijk, waar je rond wordt weer. DJ Auke Veenstra, boek is uit. Kattenbra, prachtig mooi vakondik. Jongetje Zoon, jongetje 29 2021, 42 jaar stappers in beeld. Met de 1000 foto's, de skiers, de anekdotes. Where happy people go. Waar had die titel ooit betocht trouwens? Dat is een noemer van de Tramps. En dat het waarschijnlijk, weet ik net zeker, wat ik net helemaal zei, maar dat is dus betocht bij de opzet in 1980. Volgens mij is er Riens Faber daarbij betrokken geweest en Stelwagen zelf. Maar het is een noemer van de Tramps. That's where the happy people go. Ben er een boek? Ja, er ben al boeken te verkrijgen. Boekhandel Burgum eerder te verkrijgen. Dank u wel. We draaien nog hier een plaat. It was a very good year. Frank Sinatra. Waar ik heel blij mee ben, want ik vind Frank, ik ben een groot fan vind ik ook The Voice. Robert, maar The Voice. En dit is een van mijn absolute favoriete nummers, zeker in december. Dus ik ben heel blij dat er mij onkomst. Dit is net samen? Nee, het is toch wel een beetje het levens. Ik ben al 58. We hadden hartstikke krijgelijk zijn. We ben geen 18 meer. Maar we kunnen dus dan alles herinneren. En elke fase in het leven is weer een nieuwe fase. En The Voice, Frank Sinatra, die zong hier dat er in de herfst van zijn leven is. En hij vertelt over zijn hele leven. En ja, dat doet me wat. Dank u wel. Alsjeblieft. When I was 17,
It was a very good year. It was a